Dag dames en heren, u kijkt naar Koppensnellen van woensdag 1 juni. Voetbalclub RBC uit Roosendaal heeft woensdag besloten om het faillissement aan te vragen. De club haalt hierdoor net niet zijn 100ste verjaardag. RBC Roosendaal verdwijnt zo goed als zeker uit het betaalde voetbal. De club is er namelijk niet in geslaagd om voldoende financiële middelen aan te trekken om een sanering van de schulden mogelijk te maken. De meningen van de Roosendalers zijn verdeeld. Dat vind ik heel erg. Ik ben al 28 jaar trouw supporter, dus het is jammer, ik kan er helaas niks aan doen. Dat is het erge eraan. Ja, ik vind het op het moment dat het niet in staat is om zichzelf in leven te houden, zullen er toch een keer maatregelen genomen moeten worden. Ze hebben al heel lang uitstel gehad. Ik snap het wel, ja. Ik denk dat er uiteindelijk geen ontkomen meer aan was. Vindt u dat de gemeente had moeten steunen? Diep in mijn hart zeg ik nee. Maar aan de andere kant, andere gemeenten doen het ook. Dus het is meten met twee maten. Dus ik had gehoopt dat ze het toch nog zouden doen. Ik heb lang getwijfeld, maar de vraag is inderdaad of een gemeente een betaald voetbalorganisatie moet ondersteunen, moet sponsoren. Ik denk dat er andere kanalen voor zijn. Ik vind het geen kwestie van een compliment. Ik vind het meer gevolg van een rationele beslissing om te zeggen van ja, tot hier en niet verder. Er moet een keer gepresteerd worden om aan te tonen dat het levensvatbaar is. De gemeente neem ik niks kwalijk hoor. Maar dat bedrijfsleven in Roosendaal, dat moest ik schamen hoor. Had die 10% van het reclamebudget hè, sponsoren bij RBC, hè, is RBC boven Jan. Dat hadden ze moeten doen. Daar hoort Brabant 10 ook bij. Ja? We hebben zelf al moeite om ons broek op te houden. Nou, dan moet ik geen broek aan doen. Ja. Het faillissement van RBC wordt zo goed als zeker komende dinsdag uitgesproken. Kinderzender Nickelodeon stond woensdagmiddag op zwart. De reden? Kinderen zoveel mogelijk te stimuleren om mee te doen aan de Nationale Straatspeeldag. De Straatspeeldag wordt sinds 1994 jaarlijks gehouden. Op die dag worden in de meeste plaatsen diverse straten afgesloten voor het verkeer, zodat de kinderen veilig buiten kunnen spelen. In de Schelderstraat in Breda konden de kids zich op allerlei manieren uitleven. Ze konden onder andere blik gooien en racen op de skelter. Atje! Wat moet Atje komen doen? Ja, oké. Okay. Ja. Ik speel altijd met hem buiten en mijn andere neefjes. Ja. Je speelt ook vaak buiten? Ja. Beter dan binnen voor de tv zitten kijken? Ja, meestal wel als het lekker weer is, altijd buiten. Maar als het regent, zitten we wel meestal binnen. Nou, het is wel fijn natuurlijk hè, dat de straat afgesloten is, dat je geen last hebt van het verkeer. Ja, want anders moeten we altijd uitkijken. Wie dat wilde, werd ook nog eens geschminkt door de vrijwilligers. Als Spider-Man. Spider-Man? Ja. En dan ga je ook Spider-Man spelen. Ja. De meisjes vonden het balspel het leukst. Wat moeten jullie nou doen? De bal omhoog krijgen. De bal omhoog krijgen. En hij moet natuurlijk in dat doek blijven. Ja. Is dat moeilijk? Best wel. Nou, ja. Probeer het maar goed te doen dan, hè? Ja. Ja, het was woensdag, mede door het mooie weer, één groot kinderfeest op straat. En wat hebben andere media te melden vandaag? Zo'n kleine 500 studenten staan binnenkort in Eindhoven op straat. Huisbazen van bestaande studentenhuizen hadden sinds 2007 de mogelijkheid om een vergunning aan te vragen voor het verhuren van kamers. Een aantal huisbazen hebben dat nog niet gedaan. Nu moeten ze van de gemeente Eindhoven acuut stoppen met het verhuren van kamers. Volgens Omroep Brabant gaat het om zo'n 55 studentenhuizen. Uiterlijk volgend jaar is het treinkaartje in Nederland helemaal verdwenen. De NS stapt dan helemaal over op de OV-chipkaart, dat meldt het Brabants Dagblad. Alleen voor buitenlandse reizigers zijn er nog wel papieren plaatsbewijzen verkrijgbaar. Hierdoor zullen de meeste loketten op stations verdwijnen. Het personeel zal voor een deel worden ingezet als een soort servicemedewerker die op perrons reizigers helpen. Elektronica-fabrikant Philips uit Eindhoven roept wereldwijd miljoenen haardrogers terug wegens brandgevaar, zo meldt de Volkskrant. Door een defect kunnen de apparaten oververhit raken, ook als de föhn uitgeschakeld staat. Little baby powder. Ew. That thing's fully loaded. En dit waren ze weer, onze koppen voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne dag.